Welkom bij Lubach, ik ben Arjen. Ramvolle show vandaag. Straks een diepduik donderdag over een heel bijzonder dier. Maar we beginnen met de campagne. Stap lekker in, we gaan weer een paar heerlijke politieke rondjes draaien. Lubachs. Lubachs campagne carousel. Yes, Lubachs campagne carousel, want Den Haag is een draaimolen, de politiek is een kermis en ik ben een politiemotor. We gaan weer alle hoogte- en dieptepunten van de campagne langs. Nou, eerst maar eens even de kiezer. SBS6 vroeg de mensen of ze al weten op wie ze gaan stemmen. Bent u er al uit? Nee, nog steeds niet. Nee, PVV sta ik achter, toch? Ja, dat weet ik niet, mevrouw. Weet ik niet. Oh, sorry, dan ga ik nu naar de blokker. Toch? Weet ik niet. Nou. Goed, gaan we snel door met de Henry Bontebal. Die gaat als een raket. Zo lekker zelfs dat er nu online al gegokt wordt op Bontebal als nieuwe premier. Dat kan kennelijk. Nou, dat lijkt me leuk voor Bontebal. Wat zegt hij er zelf over? Ik zag op een aantal websites waar je kan gokken dat u op nummer 1 staat om de nieuwe minister-president te worden. Ja, maar wij zijn tegen gokken. Je moet niet gokken. Je moet niet gokken. Ah, shit, dan twijfel ik ineens ontzettend aan mijn nieuwe gokspel Henry Bonteballetje Balletje. Waar zit hij? Ja, weet ik veel. Je moet niet gokken. Weet ik niet. Ja. Er zijn rond deze verkiezingen ook weer allemaal stemhulpen. Gisteren kwam de stemwijzer online. Alle lijsttrekkers mochten hem meteen invullen. En dan is het idee altijd dat je als partijleider absoluut niet wilt uitkomen bij een andere partij. Stel dat u ineens bij Timmermans uitkomt. Oh. Lekker geacteerd. Geef die vrouw een gouden kalfje. Het doel is dus 100% overlap met je eigen partij, maar dat lukt niet iedereen. Oh, geen 100%. Nee, je kunt het nooit 100% met een partij. Maar welke stelling bent u het niet met uw eigen partij eens? Ja, dat zou ik eerst nog eens naar moeten kijken. Dat weet ik eigenlijk niet. Nee, dat weet ik eigenlijk niet. Nee. Dat weet ik eigenlijk niet. Ik denk dan toch dat pornoverbod, denk ik, ja. Dylan Jessicus dan, had zij wel geleerd? We zien 100% VVD. Gelukkig. Gelukkig met 100% VVD. Ik zou me kapot schamen. Maar goed, heel knap van Dylan. Wat minder goed ging, ze plaatste meteen dit op haar socials. Een foto van haarzelf met die 100% VVD-score... met daarboven nog de tekst van haar campagneteam. Deze delen op Instagram en TikTok met iets als... Tja, kan gebeuren. Wel een leuk inkijkje ook dit, toch? Misschien is het ook zo gegaan toen met Douwe Bob. Hè? Wij dachten een post waarin je Douwe Bob een jodenhater noemt. Lijkt ons wel geinig. Waarschijnlijk. Nou, naast de stemwijzer heb je ook het kieskompas. En daarmee kun je precies zien waar je staat op het politieke spectrum. Want, laten we eerlijk zijn, we zitten allemaal ergens op het spectrum. Maar zo'n kieskompasuitslag is natuurlijk best een beetje privé. Ik bedoel, ik ga hem zelf ook niet laten zien op televisie. Maar bij Eva Jinek hadden ze een prank uitgehaald met Paul de Leeuw. Paul, we hebben jou ook gevraagd of jij voor ons een kieskompas wilde maken. Jij wilde dat doen en ook maximale transparantie verlenen. Dus de uitslag mochten we hier laten zien. Heb je het niet gedaan dan? Nee. Oké. Arme Paul. Hij dacht dat iedereen mee zou doen. We hebben ook iedereen gevraagd om een dikpik in te sturen. We hebben er eentje binnengekregen. Zullen we hem laten zien, Paul? Paul? Het ging deze week natuurlijk ook over Frans Timmermans. Want die had uitspraken van Geert Wilders vergeleken met die van een dronken oom. Misschien weet je dat nog. Nou, iedereen had daar een mening over, maar we hadden Geert Wilders zelf nog niet gehoord. Wat vond hij er eigenlijk van? Frans Timmermans heeft u de dronken oom genoemd. Ja. Op een verjaardag. Bent u dat eigenlijk? Ik ben zelden dronken en ik ben volgens mij wel oom. Maar, Volgens mij? Ja, ik ben wel oom. Dat is toch dat je zus ineens rondloopt met van die kleine mensen? Ja, dan ben ik wel oom. Ja, dan ben ik wel. En het is vandaag ook de laatste dag dat de Tweede Kamer bijeenkomt voor de verkiezingen. En die laatste dag is altijd verschrikkelijk. 's Middags doen ze dan een eindmusical, vindt niemand leuk. Maar het stomste van deze dag is iets anders. Kijk, politieke partijen vrezen bolletjesterreur op laatste Kamerdag. Ja, bolletjesterreur. En dat gaat dan niet over aanslagen met ontbijtkoek, maar over moties. Kijk, elk Kamerlid mag moties indienen. Hè, van ik wil dat er een extra miljard naar onderwijs gaat. Of ik wil dat we op donderdagavond gaan disco vergaderen. Meneer de voorzitter, nog even over stikstof. Dat soort dingen. Ik hoor, jullie zijn helemaal voor. Maar oké, dat soort dingen. En dan mag de Kamer daar dus over stemmen. En als de motie wordt aangenomen, dan moet de regering daar serieus naar kijken.
En de uitslag van zo'n stemming wordt vaak weergegeven met rode en groene bolletjes. En dat zijn dus die bolletjes waar het over gaat. En waarom wordt het dan terreur genoemd? Nou, omdat het de laatste jaren enorm uit de klauwen loopt met die moties. Kijk, er worden steeds meer moties ingediend. 20 jaar geleden waren het er ongeveer 1000. Tegenwoordig zijn het er wel 4000 per jaar. De Kamervoorzitter spreekt al van... Nou, dit mag je zelf zeggen. Er worden veel te veel moties ingediend. Er wordt ook wel gesproken over een motiediarree. Vroeger zei je dan tsunami of lawine, maar ja, klimaatveranderingen. Het is nu allemaal kak. Maar ik snap wel dat Bosma er een beetje klaar mee is, want er zitten ontzettend veel onzinmoties tussen. Bijvoorbeeld deze van Joost Eerdmans, vorige week. De Kamer, gehoord de beraadslaging, spreekt uit dat Nederland zich niet mag terugtrekken van het Eurovisie Songfestival wanneer Israël daar vertegenwoordigd is. Ja, dat mag je vinden. Alleen, daar gaat de Tweede Kamer helemaal niet over. Dan kun je net zo goed als Tweede Kamer oproepen om de trainer van Ajax te ontslaan, toch? De Kamer... Daar gaan jullie dus ook niet over. De Kamer overwegende dat Ajax tegen Olympique Marseille met 4-0 verloor vanwege een naïeve spelopvatting dat je tegen zo'n ploeg zo hoog druk zou kunnen zetten zonder gigantische ruimtes weg te geven, spreekt uit dat Johnny Heitinga ontslagen moet worden en gaat over tot de orde van de dag. Helemaal eens. Helemaal eens. Maar daar gaan ze dus niet over. Nou, soms is het idee achter een motie wel goed, maar is er totaal niet nagedacht over de details. Bijvoorbeeld deze van de Omtzigt en Van der Plas verzoekt de regering het minimumloon enigszins te verhogen en dit te dekken via de uitgavenkant. Ja, er staat dan niet bij wat enigszins verhogen is. En dekken via de uitgavenkant is ongeveer net zo concreet als we betalen het met geld. Logisch dus dat andere partijen dan denken... ja, hallo, hier kunnen we helemaal niks mee. Zelfs niet als die partijen ook voor een hoger minimumloon zijn. En zo zijn er allerlei redenen om tegen een motie te stemmen. Bijvoorbeeld omdat er een betere motie is... of omdat je het oneens bent met de formulering. Maar ja, dat zie je dus allemaal niet aan die bolletjes. Of wat dacht je hiervan? 2 jaar geleden was er een debat over koloniaal geweld in Indonesië... en toen kwam deze motie langs. Dan heb ik 1 motie, voorzitter. De Kamer gehoord de beraadslaging... overwegende dat de Nederlands-Indische cultuur en geschiedenis... door woke steeds vaker wordt herzien. Spreekt uit dat de rijsttafel niet racistisch is... en gaat over tot de orde van de dag. De rijsttafel niet racistisch? Ik had laatst toch echt dit stukje kroephoek op mijn bord liggen. Maar goed. En nu denk je misschien, ach, zo'n onzinmotie, wat geeft dat nou? Maar het probleem is dat veel van die moties puur en alleen worden ingediend om een campagne mee te voeren. En het zijn niet alleen van die rijsttafelen of songfestivalmoties. De VVD had laatst bijvoorbeeld een motie voor de uitbreiding van het boerkaverbod. Nou, kun je voor of tegen zijn, maar het slaat nergens op om daar nu over te gaan stemmen, want de regering is demissionair, dus die gaan er nu vrijwel zeker niks mee doen. En daar duurt zo'n wetswijziging veel te lang voor. Tegen die tijd zitten we al lang bij kabinet Roxy Dekker 3. Dus het is gewoon tijdsverspilling. Maar niet voor de VVD, want die delen de uitslag van de stemming over die motie op sociale media om aan hun achterban te laten zien: kijk eens, wij hebben een kansloos voorstel gedaan. En dat is dus die bolletjesterreur. En vandaag is de laatste dag voor het verkiezingsreces, dus de partijen vullen nog even snel hun voorraad bolletjes-screenshots aan, zodat ze die de komende maand tijdens de campagne kunnen gebruiken. En dit gebeurt veel. Hier, Wilders deelde vorige maand wel 8 van dit soort screenshots. En niet alleen bolletjes, hij doet zelfs ballonnen. Kijk, vandaag ben ik jarig. Nou heb ik even gecheckt en hier had hij op zich gewoon een punt, want hij was ook jarig. Maar Wilders gebruikt die bolletjes niet alleen voor zelffelicitatie, maar ook om andere partijen zwart te maken. Laatst werd bijvoorbeeld deze motie ingediend door de ChristenUnie en de VVD. De Kamer spreekt uit dat Joodse studenten en medewerkers zich veilig moeten voelen op hogescholen en universiteiten. Oké, dus dat is weer zo'n spreekt-uit-motie, puur symbolisch. Maar toch stemde bijna iedereen voor. Want ja, je wil niet te boek staan als een partij die tegen de veiligheid van Joodse studenten is. Toch stemde 1 partij wel tegen, het CDA. Stelletje antisemiet. Nee, natuurlijk nee. Het CDA is gewoon tegen dit soort spreekt-uit-moties. Dus daar stemmen ze altijd tegen. CDA-kamerlid Dirk Boswijk die legde dat uit tijdens het debat.
Natuurlijk moeten Joodse studenten en leerkrachten zich veilig voelen op basisscholen, middelbare scholen en hogescholen. Tegelijkertijd is ons standpunt over spreekt-uit-moties ook helder. Wij vinden niet dat een spreekt-uit-motie daarvoor bedoeld is. Dus zullen wij, ondanks dat wij de lading delen, zullen wij deze motie niet steunen. Dank u wel. Ja, nou, lijkt me een heel duidelijk verhaal. Maar Wilders trok zich daar niks van aan. Die dacht alleen, yes, ik heb beet. Hij zette de stemuitslag met dat ene rode CDA-bolletje op X... en schreef daarbij, toffe peer hoor, die bontebal. En als je denkt, misschien heeft Wilders de uitleg van het CDA gemist. Hè? Was hij die dag misschien niet in de Kamer? Was hij met zijn neefjes aan het bellen van, ben ik nou je oom of niet? Ik weet het niet. Dat kan. Maar check dit. Als Boswijk klaar is met zijn uitleg, loopt hij langs Geert Wilders. Die heeft dat dus gewoon gehoord. En toch stuurt hij zo'n domme bolletjes-tweet. En het werkt nog ook, hè? Mensen waren woedend. Hier, meteen een tweet van de Joodse belangenorganisatie CIDI. Wat is er bij het CDA aan de hand? Zeer benieuwd naar de motivatie om deze motie af te wijzen. Henry Bontebal? Ja. Bij het CIDI zijn ze zeer benieuwd. Maar ook weer niet zo benieuwd dat ze eerst even de moeite nemen... om 30 seconden van dat debat terug te kijken. En zelfs als Bontebal nogmaals uitlegt waarom hij niet met die motie meestemt... dan verschijnen daaronder tientallen berichten van boze mensen... die allemaal ongeveer zeggen dat Bontebal een antisemiet is. Het is dus vet moeilijk om te ontsnappen aan die bolletjesterreur. Dat zegt ook Kamerlid Lisa Westerveld van GroenLinks-PVDA. Hier, als we niet meedoen, krijgen we de halve achterban over ons heen. Dus ze moet wel meestemmen met onzinmoties. Weet je, het loopt uit de hand. En ik denk niet dat het snel gaat stoppen, want de campagne is pas net begonnen. Dus ik stel voor, als je weer zo'n dom, gratuit bolletjesbericht ziet op sociale media... dat alleen maar bedoeld is voor de eigen achterban, zet er dan dit gifje onder. Bolletjesalarm. Je kunt hem downloaden op lubach.nl/moties. Zo hebben ja. lubach.nl/moties en stuur ze als reactie op ons in tweets. En tot zover!